Onder het tafersjoch van zo'n 400 taskogers stapt de Cambuur selectie het veld op. De Ljouwerters hebben de ambitie uitsprutsen om bij de top 4 te eindigen en hebben al 4 nieuwe spelers hellen. Maar er lezen nog 3 vacatures die het opgevuld worden moeten. Want nevens Cambuur-trainer Alfons Arts mist zijn selectie nog de nodige routine. Er zullen geen 3 jongens zijn van 35 jaar. Dat zou er best eentje bij kunnen zitten die net over de 30 is. Maar er kunnen ook jongens zijn die qua leeftijd 4,25 zijn, maar wel een brok aan ervaring in eerste of eredivisie hebben. Dus daar zijn de gesprekken op dit moment mee. Er mat dus nog wat bij, maar er gaan er wellicht ook nog een paar fort. Verdiegener Wout Drosten zit in de belangstelling van AZ, Vitesse en VVV Venlo en hoopt het stiekem op een transfer. Tot nu toe is er niks wat echt concreets is, maar het doen we wel goed en een beetje geruchten zijn. Maar heel veel zeggen ook van je kan het niveau aan en voor mijn gevoel kan het ook. En ik ben er wel klaar voor. De competitie van Cambuur begint op 12 augustus, maar de uitwedstrijd in Volendam.